We hebben 20 verkeersdoden gehad in afgelopen jaar. En nou moet je voorstellen, dat zijn, hier zitten we met iets meer dan 20, bijna een klas vol, maar 2/3 van een klas. En allemaal van die mensen die omgekomen zijn, dat is best wel heel veel. Zomaar, een zaterdag. Jij naar scouting. Heb je alles bij je? Doe je voorzichtig. Een groet, een kus. Ga niet zeilen, ze waarschuwen voor slecht weer. Maak je niet druk, mam, tot vanavond. Zo traden wij deze zaterdag tegemoet. Jij en ik, ieder zijn eigen weg. Tot het weer avond wordt, dan zien we elkaar weer. Een groet, een kus, een welkom thuis. Was het leuk vandaag? Wat heb je allemaal gedaan? Zo ging dat, iedere zaterdag. Een vertrouwd ritueel. Maar deze zaterdag was er geen welkom thuis. Ons vertrouwde ritueel van deze dag, het werd abrupt doorbroken. Politie aan de deur. Bent u de ouders van Etienne? Een auto, een fiets, een ongeluk, de traumahelikopter. Een stem die zei, het is heel ernstig. U moet snel naar het dijkzicht in Rotterdam. Overvallen door deze boodschap gingen wij angstig en machteloos op pad. Uren hebben wij daar moeten wachten, opgesloten in een kamer vol onzekerheid. Houdt hier ons geluk op? We mochten bij jou. Zo mooi en zo gaaf als jij daar lag. Maar inwendig was je zo verschrikkelijk gewond. Jij was afhankelijk van medische apparatuur. Gebeden, gesmeekt of jij mocht blijven leven. Je vocht er zo hard voor, maar toch vloeide het leven langzaam uit jou weg. Ik hoopte zo jouw stem te horen. Mam, ik word weer beter. Ik ga dit gevecht winnen. Want mijn lieve kind, hoe kan ik nu geloven? Hoe kan ik nu begrijpen dat jij er niet meer bent? Maar langzaam ervaar ik toch deze werkelijkheid. Er is geen zaterdag meer waarop ik zeggen kan, heb je alles bij je? Doe je voorzichtig? Nooit meer een groet en nooit meer een kus van jou. Je ziet het, het is een lange, smalle dijk. En ze fietsen ook altijd keurig achter elkaar. En wat er is gebeurd, we weten het niet. Maar Etienne is gevallen en hij is gegrepen door een tegemoetkomende auto. En die auto reed hard. Nou ja, je ziet heel vaak op internet, zie je bijvoorbeeld dat er iemand is omgekomen of dat er dan een ongeluk is gebeurd en dan lees je dat. Maar je klikt het heel snel weer weg en dat is met de mobiele telefoon gewoon heel vaak. Maar nu komt er iemand die zijn eigen zoon verloren heeft en je mag dan alles, ja, krijg je dan mee en het verdriet. En ja, ik vind het wel heel erg leerzaam. Maar nu ga ik het wel heel erg sneller in mijn achterhoofd houden dan dat ik vanochtend op het nieuws heb gelezen dat er iemand is omgekomen, zeg maar. De reacties van de kinderen is dat het heel heftig is. Soms zijn ze geëmotioneerd, maar ja, ik vind, ze zeggen wel van het is goed dat u het doet. Het is mooi. En we hebben er nu een idee bij, wat gebeurt er nou als ik dit in de krant lees? Wat gebeurt er nou eigenlijk? Want daar hebben ze vaak geen idee van. Want zodra ze de krant weer omslaan, zijn ze het alweer vergeten. Ja, ik ben heel blij met die telefoon. Dat er toch 7 personen zijn die zeggen van nou dat ga ik in ieder geval aanpakken. Nou, alcohol ook al 3 goede voornemens, hartstikke goed. Nou, dit is een belangrijke voorrang verlenen. Deze vind ik ook wel heel aardig, dat je realiseert dat als je boos of verdrietig bent, als je emotie hebt in het verkeer, dat dat ook een risico is. Ik heb wel eens een ongeluk gezien dat er volgens mij iemand een been had gebroken, want die vloog over de motorkap van een auto. Dus ja, dat was redelijk heftig. En laatst raakte ik zelf door de wind, viel ik van mijn fiets, raakte mijn oortjes in mijn band, tussen mijn spaken, waardoor ik ook viel. En toen kon ik ook niet meer verder fietsen. En toen moest ik echt er ook ineens acuut stoppen. Dus ja, als iemand dan mij niet had zien vallen of iets, gelukkig was het niet zo'n drukke weg, maar dat had wel flink verkeerd kunnen gaan. Ja, ik zeg ook altijd, als ik met mijn verhaal over onze zoon Etienne iemand kan bereiken, dan is mijn doel bereikt. En ik zeg dan ook altijd, dan is Etienne zijn dood niet helemaal voor niets geweest.